Goedemorgen. We gaan skiën. Kijk, het is heerlijk weer. Kunnen jullie het zien op de berg? Nee, niet echt, maar de zon schijnt wel. Gewoon naar binnen, het is koud, dus we gaan lekker even buiten. En dan nemen jullie mee dit avontuur weer. Goedemorgen. We gaan skiën. Kijk, het is heerlijk weer. Kunnen jullie het zien op de berg? Nee, niet echt, maar de zon schijnt wel. Het is heel koud. Want het is ik denk dat het nu nog min 2 is, min 3. En ik ga op een elektrische fiets. Tess mee gaat vandaag op een elektrische fiets. Op een elektrische mountainbike gaan we een stukje fietsen. Ja, en mama en ik zijn vandaag training. Helemaal twinning. Zelfde hier. Broek, ja. Zelfde vest, zelfde shirt. Zelfde haar. Zelfde haar. Want we moeten een helm op. Dus mijn haar is een beetje gek, maar ik heb zo'n staart. Maar het ziet er oprecht wel leuk uit als je het even zo laat. Ja, dan draai jij je eens om, dan kun je het goed zien. Ja, zie je, we hebben zo'n halve vlecht gemaakt. Nee, ik heb ermee geslapen, dus ziet het niet zo. Ah, dat geeft niet, dan maken we daar wel weer even netjes. Maar het gras hier zie je, ik weet niet of dat te zien is. Maar ja. Ik wil letterlijk. Het gleed uit alweer. Nee. Ja, zie je? Ja, het is natuurlijk allemaal een beetje gewoon ijzig. Ja, laten we snel naar open. We gaan gauw lekker ontbijten. Ik heb ijskoud. En dan gaan we dus mountainbiken met een elektrische mountainbike. Dus dit is mij gisteren al. Nu pas broodjes aan het halen. Ja, dat komt wel goed. We hebben gisteren al eventjes geoefend. We hebben gisteren eind van de middag mochten de fiets al ophalen. Ik zeg, dan kan ze even oefenen. Dus we zijn wel een beetje een bergje opgereden met Jasmee. En langs de koeien. Hè, want je moest leren schakelen, leren terugschakelen. Want dat is natuurlijk anders nu. En natuurlijk in turbostand of in economische stand. Dus dat wil zeggen dat je meer of minder... Ik mag alleen economische stand wel opbouwen. Ja. Toen denk ik stiekem gisteren, denk ik, of even de turbo aan. Nee, maar je accu gaat ook langer mee als je gewoon op economic rijdt, zeg maar. En dan heel af en toe, en als we een berg op mogen of moeten, dan doe je echt wel even turbo aan, hè? Ja, leek cool. Ja, we gaan gewoon naar binnen, want het is koud, dus we gaan lekker even ontbijten. En dan nemen we jullie mee met dit avontuur weer. We zitten nog even een spelletje te doen. 7. Ik heb... Quick, heet het, nieuw spelletje. Helemaal leuk, we moesten even kijken hoe het werkt, maar nu weten we. Kijk, je moet doet dus. Zoals jullie zien, komt een beetje het zonnetje door, dus dat is heerlijk. Ja, dus mee gaat het even uitleggen. Hoe dobbelen. Oh, en niet vals spelen. Nog een keer rooien. Oké, okay, nog een keer rooien. Je doet dus zo'n kommetje maken. Je moet er in de gaten houden. En dan moet je tellen. 9. Goed zo. En dan moet je dus kijken hier. Dat is echt super dom van mij. Of je er eentje kwijt kan. Nee, ik heb de gele 9. Ja, maar ik ben oké. Dat is zo dat je niet zoveel dat je in het kijkt. Ja. Ik heb hem wel, dus ik doe hem wel mee. Want je mag dan meedoen met de eerste worp, dus dat is wel echt heel leuk. Ik ga hem ook doen, maar ik wil niet weer 5 punten. Ja, dan moet je toch ergens de 9 aankruisen. Dus zou ik hem hier doen. Het valt wel mee. En dan mag ik Tess mee een tweede worp doen. En daar mag ik niet meer meedoen. Dus nee, kan dus kijken. Dan ga ik voor 3. Ja, of je gaat kijken. Nee, 3. Maar deze heb je al doorgeschreven, maar die had je eigenlijk nog niet doorgeschreven. Want kijk, die komen daarna. Weet je, het kan ook 10 maken met rood. Dus maak hier maar een kruisje van. Zie je? En dan die moet je altijd nog open laten. Want die moet je dan weer als laatste doen. Okay. Ja, het is een beetje ingewikkeld spelletje, maar we komen er wel. Maar, hier ligt alles klaar. Onze handschoenen. Want het zonnetje schijnt wel, maar het is echt nog steeds min 2 geloof ik. Hier, als het goed is, onze blaadje van gisteren. Deze waren, even kijken. Ja. Deze. Ja, dat is hartstikke superleuk spelletje. Deze ook om even voor de mij. Tijd te doden. Even zo weer, want dan hebben we te veel licht. Deze waren voor mij, ja. Toen had ik lekker gewonnen. Dus we gingen eigenlijk om 9 uur weg. Het is nu, hoe laat is het nu? Kijk of je hier kan zien. Het is nu 9:15. Want we wachten heel even tot het zonnetje doorkwam. Nou, want nu kunnen we eigenlijk. Ja, want het is best wel fris. En ik zei ook tegen Jasmee, als het dan zo koud is en je gaat op de fiets zitten, dan is het natuurlijk helemaal niet lekker. Nou, nu heb ik wel zin om te gaan. Ja, dus we hebben ons goed aangekleed. We hebben lekker dat warme vest weer aan. We doen zelfs de oorwarmers op niet. Ik wel, want ik heb altijd heel erg last van koude oren. Ja, en, jij ook, hè? Kijk, ik heb een tekening voor mama gemaakt hier. Ja, is echt heel mooi. Okay. En dan kijk, als je dat zo doet, dan hebben we ook een gevecht. Oh ja. Dus ja, dus we hebben echt. We zijn heel blij dat we onze skikleding hier ook hebben. Want we hebben lekker onze warme jas gaan we aan doen, onze skijas. Ik heb de roze. Die van Jasmee doet de roze aan. Want we hadden een lange jas bij ons, maar dat is natuurlijk niet helemaal niet handig op de mountainbike. Dus nou ja, we gaan... Even het spel opruimen en dan gaan we. Ja, maar afmaken, want ik ga winnen. Nee, ik. Want ik heb nu al... Een aantal kruisjes. Een aantal kruisjes. Nou, we zien het zo. Dus we gaan, we nemen jullie zo mee.
Het lijkt wel alsof ik ga skiën. Ik heb alleen een andere helm. Ik heb mijn moeders helm op. Ja, ik heb wel mijn haarband op. Jasmee wilde het niet. Maar ja, weet je, als ik het eenmaal koud krijg, dan ja, word ik gewoon niet meer warm. Dus dat is niet te doen. Dus ik heb liever maar allemaal laagjes aan en doe ik het gewoon in mijn rugtas. Ik heb een rugtas bij me. Ook met voor Jasmee natuurlijk allemaal spulletjes en een banaantje. De fietsen staan klaar. Ja, ik ben echt heel erg benieuwd. Super leuk. Super veel zin in. Jasmee ook. Jasmee die werd vanmorgen wakker. Alleen maar een toiletje. Stuiten natuurlijk. Want ja, het is natuurlijk toch wel best wel spannend. Het is een beetje heuvelig natuurlijk waar we gaan fietsen. En we weten natuurlijk niet waar we terechtkomen. Dus dat is natuurlijk ook wel leuk. Dus nou ja, we nemen jullie met ons mee. Ik heb de GoPro bij me. Ik ga proberen zo goed mogelijk te filmen. Maar safety first natuurlijk. Dus ik ga even kijken of ik hem aan mijn stuur kan doen. Ik ben allemaal attributen vergeten om hem ergens aan vast te maken. Want anders heb ik hem op mijn help gedaan. En dan doe ik hem gewoon op mijn pols. En dan komt het ook vast wel goed. Dus nou, het is mee die is nog de handschoenen even pakken. En dan kunnen we gaan. Let's go. Plezier, met veel plezier. Oké, okay. Nou, daar gaan we. De berg op. Ja, is wel leuk. Ik bedoel, opa heeft er leren skiën en nu ook leren mountainbiken. Dus dat is natuurlijk wel heel erg leuk. Allebei in Oostenrijk. Nou, ik moet aan het zuurstof denk ik hierna. Best zwaar hoor dit al. Het is mooi hier. Kijk, wat een uitzicht, jongens. Nou, ze doet het hartstikke goed. Ze heeft alleen een beetje koude voeten rijden, dus daar heb ik een oplossing voor straks. Dus als we straks stoppen, dan ga ik het even oplossen. Ja, jongens, dit is zo mooi. Ik heb zelf eigenlijk ook nog nooit echt zo gefietst in Oostenrijk. Dus we varen net het dorp uit. Zeg je, er is nog een heel dorp na het dorp, zeg maar. Dat komt natuurlijk normaal nooit. Maar het uitzicht hier, ja, prachtig. Het zonnetje komt lekker door. Het is echt genieten. En Jasmee heeft helemaal een zin. En opa legt goed uit hoe het allemaal werkt met alle versnellingen. Ik zal even draaien, de camera. Hier zijn ze nu een beetje aan het licht trappen, dan weer hard trappen. Gaat hartstikke goed. Super leuk dit. Nou ja, dan fiets je ineens langs koeien. Dit is wel een heel gek gezicht hoor. We zijn nu een soort van off-road. Zie je dat? Klein watervalletje hier zo. Ja, het is fantastisch. Ik blijf het zeggen. Jasmee heeft even de dikke skijas uitgedaan. Het is toch wel warm. Gaat goed? Vind je het leuk? Zo vermoeiend, hè? Ja. Slokje water. En dan gaan we weer.
Ja, goed zo. Dus mee zitten nou op tour, ik ook. Oh jee, we gaan nou mijn vader volgen binnendoor. Het enge bos in. Nee, ik film. Ze durven opa niet voorbij. Ja. Ook al gaat er wat instellen op zijn fiets. Waarschijnlijk een turbo die wij niet hebben. Een valspeler. We gaan nu het bos in. Het zal wel een stukje frisser zijn. Kijk, zie je hier, is het gewoon, ligt nog vorst op de grond. Bizar, hè, zo'n scheidingslijn. Precies waar het zonnetje schijnt. Ja, je voelt gelijk dat het hier kouder is. Als we nu ook even schakelen. Maar het is wel heel goed voor Jasmee, want dan kan ze leren schakelen. Ja. Rustig aan, rustig aan. Ja, maar goed, rustig aan. Ja, ze moet goed luisteren. Dat is niet Jasmee de sterkste kant. Die wil gewoon alles natuurlijk vol gas. Maar dan ben je straks helemaal kapot. Zo, alles zit weer in de mommybag. We hebben even lekker onze handschoentjes uitgedaan. En ik moest eigenlijk van tevoren natuurlijk al weten. Dat als je met mijn vader meegaat, gaat hij altijd van het pad af. Weet je, nee, we gaan gewoon een relaxed stukje fietsen. Kom al goed. En dan denk je, oh, oké. Okay. En dan ziet hij ineens zo'n berg. En dan zit je opeens weer op die berg. Maar ja, dus mee vindt het prachtig. Die is al naar boven, dus ik ga er gauw achteraan. Oeh, zuurstof. Nou, ik ben wel heel blij met mijn elektrische fiets, hoor. Zonder piek elektriek had ik dit niet gekund. Super fiets dit. Ik zou wel willen dat dit wat hoger zat. Dan zit je wat rechter. Maar goed, dan denk ik misschien een vrouw worden natuurlijk. Maar wauw zeg. Het is echt heel cool hier. Echt heel mooi. Al die kleuren. We gaan hard zeg. Hey. Ben je gewoon kwijt. Ik voel me net een rood kapje hier in het bos. Met mijn rode jas aan. Oeh. Ja, daar zie ik er wat. Zie je dat? Daar zijn ze. Ja, we zijn echt heel erg hoog hoor, jongens. Ik ga straks even kijken hoe hoog we zitten. Kun je het een beetje zien in die huizen in de verte? We zijn er bijna. Ik vind het echt super knap van Jasmee. En het gaat echt wel heel goed hoor met die elektrische fiets, maar natuurlijk toch is het zwaar. En zeker voor Jasmee. Oh. Ah, ik vind het echt heel gaaf. Dan kijken we boven zitten.
Kijk eens jongens. Wauw, wat is dit mooi zeg. Kijk eens zo. Kijk dan eens. Wauw, wat ontzettend mooi hè. Heb jij gewoon even gedaan. Heel erg knap van je zeg. Dat vormt een hartje. Wat? Dat, Dat lam. Ja. Hey, high five van boven op de berg. Gaan we eens even kijken hoe hoog die hier is. Ja. We weten het niet precies. Maar we denken zo'n 1500 meter dat we nu hoog zijn. Mooi hè? Trek je een banaantje? Ja. Even wat te drinken. Had jij de helikopterbeltjes mee? Nee. Hij gaat wel naar de piste. Ja. Dat is wel een ambulance helikopter. Maar je gaat toch niet zeggen ja, nu... dat je bent gevallen met lopen? Ja, maar misschien wel met fietsen. Dat kan ook hè. Wij gelukkig niet. Ja. Maar dat kan. Of er is iets gebeurd dat hij heel snel naar het ziekenhuis toe moet. En dan ben je sneller door de bergen met een helikopter dan met de auto natuurlijk. Met de helikopter ben je dan sneller bij het ziekenhuis. Niet uit te komen, hè? Nee, maar dan is hij bijvoorbeeld in het dorp opgestegen, weet je wel. En dan ben je sneller. Maar die hebben we niet nodig. We gaan weer. Ja. Oké, we gaan nu naar beneden. Dus nu wordt het een beetje lastig om te filmen. Ik ga mijn best doen af en toe. Ja, het is wel heel mooi hier, hoor. Ja, ik hou me goed vast. Kom goed, schat. Dus het is mee heel knijpende remmen. Dus dat betekent dat je dus alle twee de remmen tegelijkertijd een beetje in moet knijpen. Dus je voor- en je achterrem. Dan doe je alleen je voorrem, dan ga je over de kop. En dan doe je alleen je achterrem, dan ga je slippen. Dat moeten we allebei niet hebben. Ik heb nu heel zachtjes alleen mijn achterrem in. En dan gaan we helemaal naar beneden. En ik praat gewoon zacht omdat het hier zo mooi is. En die koeien. Heel trots ben ik op jou. Ja. Dat is echt heel cool, hè? Die gekke opa weer van ons. Nou, we zijn nu aangekomen. We zien er heel mooi uit natuurlijk. Ik zal even mijn haarband een beetje vastgeven. Ja, zit je me uit te lachen, joh. Maar ja, maakt niet uit. Geef ik erop. Dus we zijn nu aangekomen. Je hebt de Mart. Ik zal even de camera draaien. Een beetje zo draaien. Een hele mooie trui van samen. De matching. Oh ja, twinning. Nou, we gaan even kijken. Kijk maar. Ik vind dit wel wat voor jou. Een beetje zo'n kabouterplop. Jeetje, het lijkt hier wel de Haagse Mart of iets van Turkije of zo. Ja, heel leuk. Oh. Wel lekker zacht, hè? Nou, we gaan eens even kijken, want hier staat toch onze fietsen, kunnen we hem altijd nog meenemen, toch? Ja. Als je nog een portemonnee zoekt. Pokémon kaarten. Ja, die hebben ze hier ook. Oh, die Huggy Wiggies, zie je? Ah, oh, kijk eens hierboven. Die kleine kinderpakjes. Oh, mama, ik vind die beige trui aan, die is super mooi. Die is ook mooi, ja. Die is heel mooi. Mooie kleur, hè? Maar ik vind zo'n felle kleur ook wel leuk, hoor. Dat is die roze daar zo, een beetje... Ja, dat vind ik dan niet leuk. Oh ja, jij vindt die weer mooier. Nou, we moeten straks even kijken op de terugweg. Oh ja, nou, gaan we eens even kijken. Nog een nieuwe tas. Hier, Michael Kors, Guess. Oh kijk, en hier is dan echt een beetje... Het marktje zie, kan je lekker worsten halen hier zo. Braadworst. Met een broodje. En houten dingetjes. We hebben hier ook kartoffelsalade. Deze is wel leuk. Suikerspinnen. Ja. Suikerspin, maar moet je niet eerst even wat eten? Nee. Nou, eerst even kijken wat ze hier hebben. Koffie, thee, lekkere broodjes. Oh, het ziet er lekker uit. En hier hebben ze die bubble tea. Ja. Die is groot, hè? Jasmee heeft even een bubble tea gescoord. Kijk hè. Aardbei en passievrucht. Nou, kan niet anders dan dat jij dat lekker vindt. Ik ben heel benieuwd. Heel zoet. Ja, is lekker. Laat eens proeven. Ja, super. Oh, heel lekker. Is een soort iced tea. Heel lekker. Nou, dan kunnen we straks dat bekertje weer terugbrengen. En dan krijgen we weer ons geld terug. Ik heb een soort borg betaald. Hier kan je ballen gooien. Ja! Wat kan je dan winnen? Nee, dat is niks. Kan je alleen een pakje drinken krijgen. Hé, hey, lekker! Een soort iced tea.
Alleen krijgt die bootjes niet te pakken. Nee, dat is meer voor de smaak, denk ik. Geen idee. Dus dat doen ze natuurlijk wel heel goed, dat je dan het glas straks weer terugbrengt. Ja, je bent natuurlijk toch hier op de markt. Gezellige wandelschoenen. Nou, wandelen doen we niet, we doen alleen fietsen. Wel elektrisch. Mooi hè, allemaal. Prachtig. Dit zag er zo lekker uit. Het zijn een soort wafels. Dat is een suiker. Ken je dat niet? Oh, mama had dat vroeger ook altijd. Het is ja, een soort suiker. Ja, moet je proberen. Ja. Ja hoor, ik weet niet of je het lekker vindt. Maar goed, anyway. We hebben hier dus wafels. Vond ik heel leuk. Het is een traditioneel recept. En deze! Eeuw. En ik dacht leuk bij de koffie met mijn moeder. De grootste marshmallow die ik ooit heb gezien. Ja, hè? Ja, marshmallow. Ja, ik heb ook nog nooit gezien. Gaan we even proeven. En ze heeft zo'n staaf, zo'n suikerstaaf. Okay. Het is spekkie. Dat wordt wel heel lekker. Ja, moeten we natuurlijk toch even uitproberen. Net als die wafels. Hey, en die bubbeltje. Ik heb het hier gezien. Ja, ik moet zelfs wel eten, maar dan moet ik het eten niet meer. Jawel. Ik zit aan de twee persoon tafel. Ik zit hier op de tassenbouw. Ja, lekker bij de kachel. Want we wilden lekker buiten het zonnetje gaan zitten, maar Jasmine had koud. Nog steeds koude voetjes. Dus ik zeg, nou, ik had boterhamzakjes bij me. Maar die schoenen, die wil ik echt niet even niet uit. Die wil ze niet uit. Maar als je boterhamzakjes om je schoen of om je voeten heen doet, dan blijft dat warm. Misschien moeten we dat eerst even thuis doen. Maar ik maak ze zo weer vast hoor. Nee. Dus we gaan lekker binnen zitten, want wat ga je eten? Keizersmarren. Zo, lekker, dat had er zo'n trek in. Keizersmarren. Zo gemist. En ik heb lekker een soepje. Zou ik het toch lekker vinden? Nou, dat weet ik niet. Dus moet je gaan afwassen hier. Lekker. En chocomel. Nou, het lijkt wel winter. Oh, die is voor de hond. Ja, de hond. Ja. Opa is daar. Ga maar. We zijn weer helemaal aangekleed. Daar gaan we weer. Stoepie. We zijn alweer even onderweg. En het is gewoon echt wel weer koud. Je hebt natuurlijk ook stil gezeten. Dus hè, je hebt net ook gezweet van die berg op fietsen. Maar ik ben blij dat ik alles erbij me heb. Ik heb weer mijn haarband om. Ik ben blij met mijn sjaaltje. En met mijn jas. Toen op de heenweg dacht ik, het is best wel warm. Maar nu ben ik wel blij dat ik eigenlijk weer alles aan heb. Zo zie je maar weer. Ook met skiën. Altijd alles meenemen. Het is me nu ook wel weer... Weer winterjas aan. Zie je dat? De skijas. En net had ze natuurlijk ook de bodywarmer aan. Dus ik ben altijd blij met mijn mommy bag. Ik zeg altijd, maakt mij niet uit. Doe er alles maar in. Maar ik wil in ieder geval dat je het niet koud hebt. En hier gaan we langs een soort motocross maken. Ik zal even de camera draaien. Zie je dat? Oh, ze zijn aan het afspuiten. Cool hoor. En hier is de gondel. We hebben even een stoepje op. 1, 2, 1, 2, 2. Hier gaan we even door de hobbels. En hier hebben we normaal dat sleepliftje. Ik weet niet of jullie dat hebben gezien in onze andere vlogs. Dat touwtje waar we altijd aan hangen. Oh, oh, oh. We gaan nou een soort route doen, jongens. Ik ga vanavond eens mee fietsen. Ja. Dit is een mountainbike parcours. Woehoe, goed zo. Oh,
Oh, valt er eentje uit te werk. Leuk, hè? Oh jee, nu gaan ze over de stenen, geloof ik. Ja, dat is allemaal hobbels, zie je dat? Ja, dit... Dat stuit uit alle kanten op. Oh. Kijk hele ogen. 1, 2, 1, 2, 2. Er gaat zo mee. Uitvinder. Je moet er niet omheen, je moet er overheen. Ik heb even mijn fiets geparkeerd, zie je? Dus hij zegt nog een keer. Ja, dit vindt ze wel super leuk natuurlijk. Oh, je gaat nou terug. Oh, nee. Gaat het? Oh, trap, trap, trappen. Met zo. Zo mooi. En dus mee is onwijs aan het genieten. En vindt het helemaal leuk om te leren schakelen. Ja, ga maar. En nu heb je ook in de gaten dat ik kan zien hoe hard ze gaat. Gaat goed, hè? Oh, nou, geef gas dan. Ga opa inhalen. Oh. Ja hoor, daar gaat ze. Hier gaan we weer een beetje naar beneden, zie ik aan opa. Nee, ook een beetje. Valt mee. Nee, ga maar. Kom maar. Valt wel mee. Ding, ding. Nee. Gaat wel goed, hè, nu met schakelen. Ja. Vind je het leuk? Alleen, ik wil ook zo'n fiets. Ja, dat snap ik. Alleen in Nederland hebben we alleen maar vlakke wegen, hè? Oh, ja. Je moet weer even je best doen, je moet een klein beetje omhoog. Kom op. Ja, dit is zo lekker, zo'n elektrische fiets. Je hoeft nog ineens moeite te doen. Heel af en toe eventjes, en je moet even goed leren hoe je moet schakelen. Daar zijn we weer. Lukt dat? Oeh, voelt wel spannend van je. Zo, we zijn er weer. Ja. Lekker terug. En dus mee is heel erg benieuwd naar de snoepjes, snap je wel. Ja, en ik ga met oma eerst de boodschappen doen en dan gaan we nog een keer fietsen. Probeer maar. Ja, dan gaan we daarna nog lekker af. Heel, het stinkt. En dan kom misschien met mijn handen. Ik heb net alles schoongemaakt. Alle fietsen schoongemaakt. En? Dat is zoet, hè? Laten we proeven. Kijken of ik nog kan herinneren van vroeger. Een beetje openmaken. Lekker. Lekker. Ja, het is een soort, ik weet niet, een soort snoepzout of zo. Ja, het is lekker. Vroeger hadden wij het ook.
En ieder kleurtje is eigenlijk weer een andere smaak. Dit lijkt echt, hoe heet dat? Sinaasappel. Okay, en de spekkie wat er nog van over is. Die is ook lekker. En deze maar, jongens, die zijn zo lekker uit. Wat is het? Die ga je met oma doen. Ja, boter, eieren, suiker. Ja, dat is gewoon een onderkantje. Misschien vindt oma dat wel leuk. Ja, dat denk ik wel. Heerlijk. Dus we zijn net terug. We gaan zo lekker even een bakje koffie zetten of een kopje thee. Maar dat zijn oma en ik aan het boodschappen. Nee, mijn oma die was nog even aan het aankleden. Die had lekker de caravan helemaal opgeruimd en maar, gezocht naar de kerstspullen. Ze zei, als ik klaar ben, ja, dan gaan we boodschappen. Oh, nou, dan gaan jullie eerst boodschappen doen, doen we daarna. Ik wacht op jullie. Is dat goed? Ja. Oké, heerlijk lekker het zonnetje zitten. Ik ga lekker dit uitdoen. Mami, gaan we boodschappen doen? Heerlijk. Het is zo lekker weer hier beneden. Dat is echt bizar. Hoe koud we het dan net hebben gehad en hoe warm. Ja, hier is het gewoon heerlijk. Dus lekker genieten. Ja, dat wil ik ook nog graag een keertje doen. En eigenlijk is het beste in de zomer. Want het is best wel heel erg koud boven in de lucht, hoor ik van iedereen. Maar het lijkt me wel echt super gaaf. Dus misschien volgend jaar, wie weet. Ja. Heb ik zo mijn best gedaan om de next te vervoeren. Laat truusen weer vallen hier. Zo. Ja. Zo, die zijn dik. Dat had ik helemaal niet, verwacht, joh. Oké. Okay. Lekker. Een soort boterkoek. Ja, een soort boterkoek, maar dan een koek. Lekker. Ik weet niet wat ik ervan vind. Ja. Je moet er niet veel van eten. Sorry, ik praat met als mond vol. Maar ja, het is wel heel lekker. Nog een stukje bij de kopje thee. Nee, jij niet? Nee, ik vind het wel lekker. Maar, ik denk dat opa en oma het ook wel lekker vinden. Ja, dit heb ik ook al wel gekocht. Ja, er zijn een paar wespen hier zo. Wat heb jij gekocht? Lekker kaaschippies. Ja, die chips die ik altijd eet. Rustig, hè, dat ze niet allemaal op de grond vallen. Nee, niet ploffen, niet ploffen. Hallo. Dat van die meneer. Ja, maar ongelooflijk. Ja, zo ja. Zo, dat ruikt ja, zo lekker. Ja, ruikt naar kaas. Je komt een beetje in beeld. En? Lekker. Nou, genieten. Dan gaan we zo weer fietsen, hè? Ja, om de fiets terug te brengen. Ja. Oké, tour 2. We zijn nu achter de camping. Ik zal het zo even laten zien. Hier gingen Jasmee en ik altijd sleeën. Samen in het weiland. Ik weet niet of jullie dat op de vorige vlogs hebben gezien. Het was heel erg leuk ook hier vanaf sleeën. En nu gaan we hier fietsen. Het is echt wel heel stijl. Dus ik ga proberen te filmen. Maar ik weet niet of dat lukt. Filmen en fietsen tegelijk. Ik ga mijn best doen. Heel rustig trappen. Hey, niks aan de hand. Kijk, zie je, hier is de camping. Daar zijn we. Goed gedaan zeg. Hey. Was het zwaar? Ja. Ze zijn het buitenzwembad aan het verbouwen. Dus daar ben ik eigenlijk wel benieuwd naar. Want ze hadden een hele petitie gehouden, laat ik zo zeggen. Van, of die moet blijven, of die wegging, of die naar de andere kant van de weg ging. Maar er waren heel veel mensen tegen. Want er zijn ook heel veel kinderen uit het dorp die daar zwemles hebben. Er gaat nu geloof ik een stukje overdekt worden en een stukje gewoon weer buiten, dus we zullen het zien. En hier ben een klein kastje en die mevrouw maakt allemaal mooie dingen inzoomen. Zie je allemaal mooie borden en klokken. Prachtig allemaal. Oh mama, ik zie een hele leuke. Zal ik even komen kijken? Oh ja, leuk hoor. Hartelijk welkom staat er dan. En je kan ook van die sleutelhangers. En misschien een nieuw leuk voor papa, want die van mij is kapot van papa. Ja, of je moet er zelf weer een maken. Kijk eens even hoe gezellig. Wat leuk hier. Maar hoe dan?
Nou, we gaan een keer kijken. Ik heb een lineaal. Alleen een beetje een kleine. Ja, die is wel heel klein, ja. Maar kijk nou, hoe leuk deze klok ook van die Edelweiss. Even kijken bij de kalfjes. Maar die vind je niet eng. Maar de grote koeien wel. Oh, er staat even eentje te plassen. Ik denk ik hoor een waterval, maar... De kalf. Dit is zo mooi, het is net een schilderij. Kijk nou mooi. Ja, flinke koe. Is dit mooi? Ik weet het niet, schat. Ik heb geen verstand van koeien. Ja, toen komt hij over het hekje heen. We staan hier even voor het stoplicht op de berg. Hier ook. Het is hier echt ontzettend mooi. En het is gelukkig nog heerlijk warm. Ja, de beentjes worden nu al een beetje moe. Want jij is mee ook. Oh, dat is wel fijn. Dan telt hij af. Dus nog 15 seconden. En dan gaan we weer door met fietsen. Maar nu is het alleen maar naar beneden. Zo, goedemorgen. De dag na het fietsen. Want gisteravond waren we het helemaal vergeten. Want Jasmee heeft een nieuw vriendinnetje hier op de camping. Ja, en... Ja, het was laat. Ja, ze ging lekker spelen en toen lagen we in bed. Ik zeg, we zijn wat vergeten. De vlog afsluiten. Ja.
Zo, maar ik heb wel een heel klein beetje spierpijn. En jij? Een heel klein beetje. Best wel erg. Als we gaan bukken, weet je, om mijn schoenen aan te doen, denk ik, oh ja, ze. Oh, dan moet je echt gewoon je voet optillen en dan. Ja, ja. Maar voor de rest, ja, gaat het eigenlijk wel. Ik vond het super leuk. Ik zei het tegen Jess mee. Ik zeg, ik vond die berg, was echt wel even zwaar het laatste stukje, maar was wel heel gaaf. Ja. Want het uitzicht was wel bizar, hè? Bizar, ja. Ja. En dan nog daarna even langs die watervallen. Ja, dat was ook wel echt super mooi. Ja, vooral die eerste, die was eigenlijk gehecht, maar was ook weer waterval. Ja, klopt. Ja, ja, het was gewoon prachtig om te zien en zeker leuk om gedaan te hebben. Als je het ooit gaat doen, wel iemand meenemen die de weg weet. Dat is wel heel erg belangrijk, want mijn vader weet hier overal de weg met fiets. Ja, hij is overal geweest. Daar. Dus dat is natuurlijk makkelijk. Dus die heeft ons natuurlijk de mooiste plekjes laten zien en wat het makkelijkst was voor ons dan. En voor de rest, anders heb je ook een gids of nou ja, noem maar op. Maar het is echt een aanrader om dit 1 of 2 dagen te doen. Ja. Ja, toch? Nou, en wij doen iedere dag doen we iets leuks. Dan hebben we lekker samen een rustdag. Dan gaan we lekker spelletjes doen in het speelhok. En zitten we weer hier een spelletje te doen. En dan gaan we weer even naar het dorp lopen. Ja, en nu hebben we een rustdag. Vandaag hebben we lekker een rustdag. Ja. Ja. Dus we gaan lekker weer spelletjes doen, dat soort dingen. Oh ja, en je hebt nog wat gekocht in het dorp. Hè? Zal ik het even pakken? Ja. Zo terug. Tada! Een cadeautje. Een cadeautje voor zichzelf. En die wilden ze eigenlijk al een poosje, als jullie ons vlogs hebben gezien van het skiën. En mama heeft het voor mij gekocht. Ja, ik zeg, nou ja, ik zeg, je hebt zo goed je best gedaan, ook met fietsen. We hebben het hartstikke leuk samen. Dus ze mocht iets uitzoeken, vond ze het natuurlijk leuk. Eindelijk hebben we. Ik heb de kleinste, hè. De kleinste boek. Ik heb hem al 2 keer willen kopen voor Jasmine natuurlijk. Als ze het goed best had gedaan met skiën en dat soort dingen. Ja, het is natuurlijk toch altijd een prestatie. Dus ik vond het wel leuk. En we drinken iedere ochtend lekker een kopje thee bij opa en oma. Ook niet te veel wat in de kamer. Dus heb ik deze. Ja, dus nou is het de eigen beker. Leuk toch? Ja. En je had hem ook in een grote bok. Alleen ja. Ik wou een kleintje. Ja, dit is eigenlijk wel beter, hè? Ja, ik zeg die kleine of die grote kunnen we dan ook doen. Maar kleintje is leuker. Yeah. Dus nou, ik vond het superleuk. Ik vond het heel stoer dat jij ook zo gefietst hebt. Alleen echt heel knap. Het bos, dat dunne. Hé, opa gaat fietsen. Ja, opa gaat weer fietsen vandaag. Alleen dat dunne stukje moest je echt zo. Kijk, dit, het er niet valt hoor. Dit was het weggetje. Ja, dat kunnen ze niet zien, ook een beetje bijdraaien. Dit was het weggetje. Ja. En dan moest je zo recht fietsen. Ja, en dan kwam er een bocht, hè? En dan komt er een bocht en dan moet je. Ja. En dat vond ik dus heel eng. Dat snap ik. Dus dat was zeg maar het eerste. De eerste afdaling waar we afgingen. Dus je ging zo. Boom! En dan zo in één keer de hoek komt. Boom, dus mensen zeggen, ja, maar dadelijk schiet ik rechtdoor en dan ga ik uit de bocht en dat soort dingen. Maar en toen we die grote bocht hadden gehad, was het boom, boom, boom. Ja, toen wisten ze het. Maar toen ben ik naast Jess mee gaan lopen. Want als ze natuurlijk knijpend remt, dan kun je er eigenlijk gewoon naast gaan lopen. Dus ik heb mijn fiets neergezet bovenaan de berg. En toen ben ik naast ze gaan lopen, gewoon vastgehouden aan de stang. En dan leert ze ook een beetje natuurlijk dat remmen. Maar het ging hartstikke goed, joh. Ja. En toen ze dat eenmaal een keer had gedaan, ja, toen ging je als een malle. Ja, en zo drink ik. En nee, het was echt heel erg leuk. En daarna zijn we nog een paar keer gegaan. En toen op een gegeven moment hadden we natuurlijk door. Want ja, je bent met zoveel dingen bezig. Het uitzicht is prachtig. Je bent bezig met schakelen, hoe het moet. Opa vertelt natuurlijk allemaal hoe het moet met schakelen. Nou, ik was ook bezig met mezelf schakelen, filmen. Je kent het allemaal wel. Ja. Maar toen zagen we hoe hard we gingen eigenlijk, hè? Ja. Denk je dat ook? Ja, je hebt de 50 aangetikt, zeker ik wel. Ik heb 50 naar beneden gingen we. En de 37. Ja, super. We reden eigenlijk wel gemiddeld een beetje rond de 30, hè? 37 en zo. 50. Maar dan wel een beetje knijpend remmen. Maar één keer hebben we ons even laten gaan. Het ging de 50. Ja, dat was wel spannend hoor. Maar dat was er echt hard. En toen zei opa, ga maar. Ja, toen waren we bijna weg. Toen waren we bijna weg. En dat was eigenlijk een weggetje waar we zo hard gingen dat het soort heel vlak was. Hè? Ja, dat was. Dus wij dachten al zo van. Ja, hier kunnen we wel een beetje gas geven. Ja. En toen zei opa, stop! En toen heb je natuurlijk nog die hobbels gedaan. Dat was ook heel erg leuk. Dat was heel leuk. Ja, je bleef gaan. Ik denk dat je het nu wel 4 keer of 5 keer hebt gedaan of zo. 10 keer. Ja, dat kan ook nog wel. Helemaal leuk. Ja. Nou ja, wij vonden het weer super leuk. Weer een nieuwe ervaring hier in Oostenrijk. En daarom hebben we jullie natuurlijk weer meegenomen. Dus vonden jullie het een leuke vlog? Geef dan een dikke duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. Klik op het belletje. Jullie andere keer weer in een nieuwe vlog. Doei!